Het was altijd al de wens van Hotse Heres om een dwarsem en biologisch boerenbedrijf te beginnen. De pleats en het land vonden in Frencher. Een investering van goed €500.000. Om financieel zoom te blijven, verkeert het er nou onderdelen. Mensen die samen mij helpen willen om een betere verhaal worden uitbetalen in vlees. Dan ben je takom hier in 2014 ben je aandeelhouder. En die €100 die krijgen ze dan weer om in 2 keer een koolvlees en 2 keer een bargenvleespakket. En die hebben een waarde van €134. Dus ze krijgen een rendement van 35%. Maar Heres wil net alleen nog een zoenenveestapel. Hij wil ook de oude rossen waarin de grijden zijn. De blierkop, de lakenvelden, die hebben we nog net, maar die willen we ook nog graag kopen. En de wietreeg, je hebt ook een wietreeg tussen. De echte oude rassen die het van oud zijn in het landschap jaren. Dat ben net zo vol van oorbleum, maar wij willen graag een beetje in ere herstellen. Belangstellenden wil Heres nog met nieuwsbrieven op zijn website intensief bij het bedrijf beloeken. Met zijn 100 aandeelhouders is zijn doel bereikt. Treintje Kleefman wie een van de eerste oeren. Ik ben al een tijdje bezig met bewuster eten. Ik wou minder vlees gaan eten. Ik ben een liefhebber van vlees, maar elke dag. En dat wou ik minderen. Ik denk, als ik dan toch een lekker stukje vlees wil hebben, dan wil ik een eerlijk stukje. Kom maar! Op speciale iepen dagen kunnen de aandeelhouders in de kunde komen met het bedrijf en de bisten. Den Jonken is op het landgoed ook een heersterspension. Ook op biologische basis. De belangstelling is groot. Ze krijgen goed te eten, ze staan net vast in de hakjes. Mijn hinder zit ik dag en nacht buiten en dat is wel eigenlijk een van de belangrijkste redenen waarom ik verkozen heb. Hotse Heres had alle betrouwen in de toekomst. Ook al zeggen zijn traditionele collega's eerst wel wat nuvertje in de mond. Nou, in eerste instantie hebben ze een beetje de gekker mooi. Dan zeggen ze van nou, dat wat wordt is heel lietskalig en op zo'n manier dat kan nooit van de grond komen. En dan zijn de activiteiten je wat zorgen en de meesten die we onderzoeken, dan zie ik toch wel dat het een beetje omslaagt en dat er ook al boeren bij me komen van nou, die zeggen van nou, dat is toch wel handig pensioen op deze manier. Meesten wil zien wat er niet in waar komt en ze wil zien wat er gebeurt en ze wil zien wat de boer doet. Nou, dat kan op deze manier. Ik denk dat dit helemaal de toekomst heeft, ja.